Zeeuw werd staatssecretaris. Er kwam een rapport naar buiten over luchtverontreiniging en er gebeurde meer deze week in Zeeland. Johannes de Bat is maandag beëdigd als staatssecretaris Klimaat en Groene Groei in het nieuwe kabinet van Rob Jetten. Een belangrijke dag dus voor de kersverse bewindspersoon uit Kloetingen, die na jarenlang provinciebestuur nu zijn vleugels uitslaat in Den Haag. En dat zagen sommigen al lang aankomen. Wat voor man is het? Altijd een praatje. Hij kijkt er altijd van, zie je me even zwaaien, hoe is het? En heel belangstellend. Ik vind het een mooie prestatie dat hij naar Den Haag gaat. Ik vind het leuk. Zeeland moet goed vertegenwoordigd worden in het land. Ik heb jaren geleden al tegen mijn vrouw gezegd van, die gaat ons nog een keer verlaten. Die gaat naar Den Haag toe. En dat bleek een juiste voorspelling te zijn. Samen met zijn collega bewindslieden werd hij officieel beëdigd. En dat begint met een verwelkoming van de koning, die hij 2 weken geleden nog tegenkwam op een modderig veld in Hulst tijdens het WK veldrijden. En dan volgt natuurlijk het officiële moment. Het moment van de beëdiging. Zo waarlijk helpen mij God almachtig. En nu gaat hij aan de slag als staatssecretaris Klimaat en Groene Groei. En hij deed er lang een beetje geheimzinnig over, maar inmiddels bevestigt de Bat dat hij zich met de nieuwe kerncentrales bezig gaat houden. Zeker, dus dat wordt ook een van de vraagstukken waar ik keuzes in moet gaan maken. Daar ken ik de Zeeuwse context goed van. Dat helpt om te begrijpen wat er allemaal op je afkomt. En tegelijkertijd wordt er toch een objectieve weging van alle factoren die er liggen. En ga ik de komende maanden gebruiken om daar mezelf goed in te verdiepen. Zeeland heeft natuurlijk voorwaarden geformuleerd voor de komst van de nieuwe kerncentrales. Gaat u zich daaraan houden? Nou, dat wordt straks de opdracht om in ieder geval met Zeeland in gesprek te gaan. Eerst is de keuze van waar komen ze. Nou, dat wordt uitgewerkt, daar hebben we een keuze in te maken. En daarna zul je met de plek die het betreft, zul je dan het gesprek moeten gaan voeren. Ja. Maar dat komt straks als ik echt geïnstalleerd ben en verantwoordelijk ben. Voorlopig nu nog niet, straks. Er zijn geen nieuwe aangiftes binnengekomen tegen een voetbaltrainer uit Vlissingen. Dat bleek tijdens een voorbereidende zitting bij de rechtbank. De man wordt beschuldigd van misbruik van een minderjarige en maakte jarenlang stiekem filmopnames van jongens onder de douche in voetbalkleedkamers. Hij betuigde tijdens de zitting nogmaals spijt. De rechtszaak staat gepland op 19 mei. Dan zal namens het slachtoffer en namens de ouders van gefilmde kinderen gebruik worden gemaakt van het spreekrecht. De familie van Daniel van Vliet zoekt via social media personen die meer weten over zijn dood. Ruim 10 jaar geleden werd hij doodgevonden in een gracht in Zierikzee. De politie ging niet meteen uit van een misdrijf, maar de zaak werd heropend nadat er nieuwe informatie binnenkwam. Daniels lichaam werd opgegraven, maar dat leverde geen nieuwe aanwijzingen op. De familie blijft erbij dat het om een misdrijf gaat en zoekt mensen die rond de tijd van de verdwijning in zijn buurt zijn geweest. Na de tuinders wil ook de PvdA in de gemeente Reimerswaal duidelijkheid over de vervuiling van het moestuincomplex in Kruiningen. 3 jaar geleden werden er grote hoeveelheden PFAS aangetroffen in de grond, waarop het complex werd gesaneerd. Maar vorige maand kwam aan het licht dat de vervuiling nog groter is dan gedacht, met vertraging en hogere kosten als gevolg. In november 2023 wordt er in de grond van dit moestuincomplex in Kruiningen enorme hoeveelheden PFOS, een van de duizenden PFAS-chemicaliën, aangetroffen. Een half jaar later kondigt de gemeente een €1 miljoen kostende sanering aan. Een onderzoek naar de oorzaak van de vervuiling vindt de gemeente niet nodig. Zeg 2014 is deze sanering uitgevoerd waar we het nu over hebben. En eigenlijk is PFAS pas voor het eerst in het nieuws gekomen in 2018. Toch vragen de tuinders zich af of de grond die in 2014 is aangevoerd wel in orde was. We zijn heel erg benieuwd naar de oorsprong van die grond die hier ligt, die mogelijk verband heeft met deze vervuiling. En ik heb gisteren dan namens de vereniging en ook namens het bestuur een onafhankelijk onderzoek gevraagd. Gewoon onafhankelijk, wat is hier nu 10 jaar geleden, de sanering van 2013-14, wat is hier toen gebeurd? En dan wordt tijdens de sanering duidelijk dat er nog meer PFAS-vervuiling in de grond zit. En dat dit tot nog hogere kosten gaat leiden. Het voedt het idee dat er in 2014 bij de sanering iets mis is gegaan. Ja, het is een hardnekkig probleem. Dat men vermoedens heeft dat daar iets fout gegaan is. Ik denk dat we zelf een beetje medeoorzaak zijn. Omdat we pas in een heel laat stadium nu echt de vervuiling ontdekt hebben.
We vroegen daarom informatie op over die sanering in 2014. En dat leverde slechts 3 documenten op. Veel papierwerk lijkt te zijn verdwenen. Uit gegevens die er wel zijn, blijkt dat er meer grond is afgevoerd dan dat er is teruggekomen. En ook lijken de vrachtbrieven niet compleet. Ik kan er een lang verhaal kort van maken. We gaan dat niet meer goed maken. We zijn er transparant over wat er is. Maar wat er niet is, kunnen we niet naar boven toveren. Dat er een documentatiegat is, vind ik sowieso heel bijzonder. En dat maakt het voor mijn gevoel des te urgenter om onderzoek te doen naar wat en hoe. Nu wil de PvdA in Reimerswaal ook meer duidelijkheid over die sanering in 2014. Dat er iets mis is gegaan, dat is al heel lang duidelijk. Maar nu er weer een zending is gevonden, ja, dat verklaart toch wel dat er onderzoek moet gedaan worden. Alle grond die destijds aangevoerd is afgevoerd. Die grond is uitvoerig getest. En uit die testen is gebleken dat er een PFAS-vervuiling in zit. Maar hij is ook getest op andere vervuiling. En daar is niets in aangetroffen. Dus het is gewoon, zeg maar, behoudens PFAS, schone grond. Mensen hebben recht om te weten, wat is er gebeurd? Waar is het vandaan gekomen? En ja. Is absoluut overbodig en in mijn beleving weggegooid geld. Of er een onderzoek komt, zal afhangen van de mogelijke steun van een van de coalitiepartijen in de gemeenteraad. De SGP geeft, ook na aandringen, geen antwoord op onze vragen. Leefbaar Reimerswaal geeft wel antwoorden, maar laat in het midden of zij de motie van de PvdA gaan steunen of niet. De motie van de PvdA kreeg geen meerderheid in de raad en dus volgt er geen onafhankelijk onderzoek naar de sanering. Gratis openbaar vervoer in Zeeland. Volgens PvdA GroenLinks in Provinciale Staten niet alleen wenselijk, maar ook financieel haalbaar. De partij stelt daarom voor om het OV in Zeeland vanaf 1 januari volgend jaar voor een groot deel gratis te maken. Gratis met de bus, de flextaxi en de buurtbus. Het is een lang gekoesterde wens van linkse partijen in Zeeland. Maar ook een die veel vragen oproept. We zeggen van ja, weet je, dan moeten we het ook maar gewoon groot aanpakken. En dan komen we met een heel groot initiatiefvoorstel om de provincie Zeeland vanaf 2027 gratis openbaar vervoer te gaan geven. 6 jaar geleden wilde Van Hertum ook al gratis openbaar vervoer, maar het is er nog steeds niet. Deze keer is er een berekening gemaakt. Gratis OV kost 8,8 miljoen euro extra per jaar. Dat geld komt in het plan grotendeels uit het dividend van de Zeeuwse Energiehoudersmaatschappij. Zeg maar de inkomsten uit de kerncentrale. Als we beroep doen op de ZIH-dividenden, kunnen we ongeveer meer dan 8,8 miljoen, wat er voor nodig is, kunnen we daar uit die dividenden halen door de financiering is geregeld. En het is becijferd, het is berekend, doorgerekend door de ambtelijke organisatie van de provincie. Ja, klopt. In het plan wordt Luxemburg-Stad genoemd als voorbeeld. Daar is het openbaar vervoer gratis. Maar volgens een hoogleraar aan de TU Delft is de situatie daar niet te vergelijken met die in Zeeland. Daar is en veel belastinggeld en fietsen doet er nauwelijks toe. En daar lukt het wat beter om iedereen die voor kleine ritjes ook in de auto stapte iets meer in het openbaar vervoer te krijgen met dat gratis openbaar vervoer. PvdA GroenLinks wil een proef van 1 jaar met gratis openbaar vervoer. Maar volgens Veneman, gespecialiseerd in goed bestuur van mobiliteit, werkt het zo niet. Dat jaartje proberen, daar gaan wij niet een auto uit de deur uit doen. Of daar gaan we niet uitstellen dat onze kinderen een rijbewijs gaan halen. Of heel veel dingen die levenskeuzes zijn die bepalen of we openbaar vervoer echt een onderdeel van ons leven maken. Die worden niet geholpen door even een jaartje proberen. Het zal niet zo zijn dat van de een op de andere dag, bam, iedereen in die bus. Maar mensen hebben een auto nog en die gaan de keuze maken. Als het een betrouwbare voorziening is en blijft, dan gaan ze op een gegeven moment een auto wegdoen. En dan gaan ze definitief kiezen voor het openbaar vervoer. Vrijdag wordt het voorstel voor gratis openbaar vervoer behandeld in Provinciale Staten. En dat is dus inmiddels gebeurd. Duidelijk is dat er geen meerderheid te vinden is voor de plannen van PvdA GroenLinks. Woensdag was het uitzonderlijk warm. In Westdorpen werd het zelfs ruim 19 graden, de warmste februaridag ooit gemeten. Verslaggever Pim de Visser ging eens kijken op de boulevard in Vlissingen. Zoals jullie zien heb ik de zomer al aardig in mijn bol. Ik ben eigenlijk wel benieuwd hoe andere Zeeuwen deze dag beleven. Het wordt tijd dat we mooi weer krijgen. Wat doet u het liefst met dit weertje? Lekker in het zonnetje zitten. We hebben lang genoeg binnen gezeten. Het is een heerlijk weertje, je maakt het maar heel weinig mee.
Dus extra genieten hier aan de prachtige Westerschelde. Dit is het fijnste, het is het ultieme natuurlijk met zo weer. Of lekker in je achtertuintje zitten of tuinieren of lekker aan het water genieten. Ik ben met een Zeeuwse vrouw getrouwd, dus dan schijnt altijd de zon. We hebben het altijd tegen elkaar over die gezonde zeelucht in Zeeland. Mensen zouden er zelfs speciaal voor naar onze provincie verhuizen. Dat blijkt toch iets anders te liggen. De concentratie fijnstof is overal hoger dan de advieswaarde van de Wereldgezondheidsorganisatie. Blijkt uit een rapport dat donderdag uitkwam. De scheepvaart is de grootste vervuiler van Zeeland, gevolgd door de industrie, landbouw en houtstook. Ook in de witte gebieden op dit kaartje wordt de advieswaarde van de uitstoot van fijnstof van de Wereldgezondheidsorganisatie overschreden. In de kanaalzone en de gemeente Hulst zijn de waarden het hoogst. Ook stikstofdioxide is een boosdoener. Dit is vooral aanwezig in de gemeente Terneuzen en Vlissingen. Zowel fijnstof als stikstofdioxide kunnen ernstige ziekten veroorzaken. Ja, het zijn meerdere negatieve gezondheidseffecten waar luchtverontreiniging voor kan zorgen. Het kan gaan om astma bij kinderen, beroertes bij 35-plussers. Die zijn het meest gerelateerd aan luchtverontreiniging. Maar er is ook nog kanker, longkanker, luchtwegaandoeningen, COPD en vroegtijdige sterfte. Het onderzoek van de GGD is een nulmeting van de luchtkwaliteit in heel Zeeland, in opdracht van de gemeente Terneuzen en de provincie. Ik denk dat we de adviezen echt nog goed moeten wegen met elkaar. Het onderzoek is net uit, dus dat vraagt ook van ons om dat nog even echt goed te bestuderen en te kijken wat staat daar nu precies in. Maar we blijven natuurlijk, en dat doen we ook nu al, in gesprek met de bedrijven in de omgeving om te kijken welke stappen kunnen we nog zetten bovenop hetgeen we nu doen. Maar ik vind het ook belangrijk om te benadrukken dat we echt voldoen aan die Europese grenswaarden en dat de inzet die we plegen is om het nog een stuk beter te maken in Zeeland dan dat het nu is. Bij die Europese grenswaarden plaatst de GGD een kanttekening, want die houdt met meer rekening dan alleen de gezondheid. De grenswaarden van Europa die hebben ook een boel economische en politieke belangen, waardoor dat die minder streng zijn dan de waarden van de Wereldgezondheidsorganisatie. De provincie komt nog niet met een concreet plan. Zo is het nog onduidelijk wat bijvoorbeeld de grootste vervuilers moeten doen, de scheepvaart en de industrie. Maar in het onderzoek staat ook dat we zelf wat kunnen doen. Zo zouden we bijvoorbeeld minder moeten stoken en minder vaak de auto moeten pakken. En dat is de uitstoot waar de inwoners met name aan worden blootgesteld. Dus daar zijn zeker hele grote stappen te zetten om juist dat aan te pakken. Volgens het rapport hebben inwoners van Terneuzen, waarin de kanaalzone hoge concentraties fijnstof en stikstofdioxide werden gemeten, de meeste last van de slechte luchtkwaliteit. De mensen kunnen daar blijven wonen, maar moeten ook hun steentje bijdragen. Die mensen kunnen daar met een gerust hart blijven wonen. Maar we willen nog steeds een beroep doen op gemeenten en ook op de inwoners zelf, om toch stappen te zetten om die luchtverontreiniging terug te brengen. Want ieder stapje wat gezet wordt voor schone lucht is een stapje naar gezondheidswinst. Het is duidelijk wat we zelf kunnen doen. Het is nu de vraag wat de Zeeuwse gemeente en de provincie gaan doen. Er zijn nu al zorgen over de 10-daagse sluiting van de Vlakentunnel. In april is dat. Rijkswaterstaat waarschuwt voor langere reistijden en files door de werkzaamheden. De tunnel krijgt een opknapbeurt. Maar de paasvakantie van zowel de Belgen als de Duitsers valt precies in die periode. Ik heb daar niet echt begrip voor dat die tunnel met die paasvakantie wordt afgesloten. Omdat daar echt volgens mij een grote verkeerschaos dreigt. Ja, dit was eigenlijk de periode die voor ons overbleef binnen alle andere projecten die rondom ons heen plaatsvinden. Waarop wij konden uitvoeren. Waarbij we dan ook rekening moeten houden met het toeristenseizoen. Dus ja, dit is een vakantieperiode wellicht voor de buitenlandse toerist. Maar gaan we verder zitten in het jaar, dan komen we echt in het zomerseizoen uit. Ja, daar willen we sowieso altijd wegblijven. En in de winterperiode hebben we beperkingen met het weer. Een andere oplossing dan volledig afsluiten is er niet. Nou, er zijn wel andere opties bekeken. Kunnen we bijvoorbeeld buis voor buis de werkzaamheden uitvoeren. Maar ook dan zien we dat we gewoon nog steeds heel veel hinder zullen veroorzaken. Omdat we niet de hele rijbaan open kunnen houden. Er zal altijd nog een rijstrook beschikbaar moeten zijn voor te vluchten. En al met al wordt de periode dan 2 keer zo lang. Dus dan komen we op 20 dagen hinder uit. Ja, en dan kiezen we hierbij echt voor kort en hevige pijn. Tijdens de werkzaamheden aan de Vlakentunnel worden asfalt, koolkroosters en voegovergangen vervangen.
Het beton en de voegen van de tunnelwand worden hersteld en de vangrails en detectielussen worden vernieuwd. Als de werkzaamheden klaar zijn, worden alle systemen getest. Dat is nodig om de veiligheid in de tunnel te garanderen. 55.000 voertuigen die er per dag doorheen gaan, die moeten dus een andere weg gaan zoeken. Klopt, die zullen een andere weg moeten zoeken of andere keuzes moeten maken in of ze überhaupt de weg inderdaad opgaan. Rijkswaterstaat adviseert daarom gebruik te maken van de diverse omleidingsroutes. Maar veel toeristen uit Duitsland zullen via de A58 willen rijden. Iedereen die van Noord-Rijn-Westfalen en van Rijnland-Pfalz komt, die moet toch via de A58 Zeeland verlaten weer. En daar is geen andere kant. Adviseert u nou de mensen die in die periode dat die is afgesloten om het te gaan doen? Nou, vooral vooraf kijk goed of u de reis moet maken. Moet ik hem in de spits maken? Want dat scheelt een hele hoop. In de spitstijden is het natuurlijk het drukste. Kies de routes die wij adviseren, de omleidingsroutes, maar ook de grootschalige omleidingsroutes. En kijk wanneer het juiste moment is om die reis te maken. Misschien een bolus meenemen voor onderweg? Ja, natuurlijk. En iets te drinken, dat moet erbij zijn. En ik hoop dan met mooi weer. De werkzaamheden aan de Vlakentunnel beginnen op donderdagavond 9 april en duren tot maandagochtend 20 april. Een grote herdenking in Middelburg gistermiddag vanwege de oorlog in Oekraïne. Het is voor het eerst dat er op deze manier werd herdacht in Zeeland. Een bijzondere dag ook voor organisator die zelf 4 jaar geleden vluchtte naar Zonnemeire. Je hebt een andere leven, je hebt een ander land en je moet alles opnieuw doen. Maar voor nu, ik ben erg blij dat ik ben in Zeeland, omdat ik heb al mijn families hier en ik heb een goede baan. Ik kan iets doen voor Zeeland en samen met Zeeland. En op die manier wilden ze ook een herdenking organiseren. Een groot aantal Zeeuwse burgemeesters was er, net als de Oekraïense ambassadeur en consul. De dag heeft voor Natalia een duidelijk doel. Ik denk dat het echt een goede moment om dialoog te hebben en iets goed opstarten. Ze hoopt dat de oorlog snel stopt en dat dit de laatste keer is dat er zo'n herdenking gehouden moet worden. Together to victory. Slava. En daarmee zijn we aan het einde van de week en bent u weer helemaal op de hoogte. Fijne avond.